Gaan we kijken hoe die het beste zit. Als wie is een wiere crimineel. 2 medewerkers van Reclassering Nederland kwamen juist thuis bij burgemeester Marga Waanders in raad om haar een elektronische ankelbaan om te dwaan. Waar zocht je het meeste tjen op? Het idee dat 4 dagen lang altijd volgewust. Elke uur, elke minuut van de dag en van de nacht. En om het hielendal echt te meidjen, moet ik Marga Waanders onder een aantal strenge betingsten voldwaan. Op dit moment geldt voor haar een locatiegebod. Dat is dat zij 's avonds en 's nachts thuis moet zijn. Ingaande vanaf 11 uur tot de volgende ochtend 6 uur. En zij heeft een locatieverbod voor Ameland en het vertrek van de veerdienst. De Oeremoa zit de burgemeester alweer betiert achter haar bureau. Haar duistig werk moet teruggaan. Maar die ankelbaan is wel even wennen. Ik ben juist, moest ik om 11 uur thuis wezen. Nou, dat kon ik hellen. En dan had ze toch het idee van, nou, ik weet niet wat er gebeurt, maar laat ik maar gewoon thuis wezen. Dus ik kan me er iets bij voorstellen hoe dat werkt als het een dingen omhast. Dan krijgt de burgemeester nog even extra uitles hoe de werking van de ankelbaan terug Reclassering Nederland. We hebben allemaal last van overlastgevende jongeren. Eigenlijk kom je dat in iedere gemeente tegen. Nou, en zo'n elektronische enkelband die kan helpen om de jongeren weer in structuur te zetten. Dat ze weer een normaal dagritme krijgen. Met tijden dat ze thuis moeten zijn, dat ze op werk of school moeten zijn. En dat helpt ze gewoon om het dagelijkse ritme weer op te pakken. En dan moet Marga Waanders naar de pier van Holwert. Voor de eerste peel van de verbouw van het havenkantoor. En dan gaat het mis, want hij mij soms net komen. Een reed signaal. Verlang je nou al naar het moment dat de baan weer aanmaakt? Ja, dan wordt het misschien weer wat rustiger in mijn omjouwing. Dus wat dat onbelangrijk het wel. Maar voor de rest, het is nog maar de eerste dag. Dus we zullen de rest van de week eens bezien hoe het gaat. Gauw waarom naar het veilige dokken. Maar de reclassering had nog 1 advies. Niet in de sauna of onder de zonnebank. Maar verder kun je eigenlijk alles doen.